Ja, alcohol blijft altijd een delicaat gif, maar men zegt dat met 10 eenheden per week dat je dan veilig zou zijn. Ik denk dat het vooral belangrijk is van een aantal dagen niet te drinken en niet bij één gelegenheid ineens veel te drinken. Uw lever moet dit kunnen verwerken en wanneer het allemaal veel ineens wordt, dan wordt het veel moeilijker om het te verwerken. Ik zie zo direct drie groepen. Hè. Ik denk dat je al als algemene regel al kunt stellen dat vrouwen iets gevoeliger zijn voor alcohol dan mannen, gewoon omwille van biologische redenen. En dan een tweede groep, dat zijn de ouderen, omdat alcohol moeilijker verwijderd geraakt uit het lichaam hè, door de ouderdom, dat de stofwisselingsprocessen trager en moeizamer en ingewikkelder verlopen. En dan denk ik een derde groep waar we toch aandacht moeten aan geven, dat zijn jongeren. Omdat bij jongeren al eens binge drinking voorkomt en dat de hersenbanen nog volop gevormd worden. Ik maak een onderscheid tussen gevolgen op korte termijn en op lange termijn. Wanneer mensen zelf met die categorie van 10 eenheden per week, gaan mensen zich toch fitter voelen wanneer ze dat niet doen, wanneer ze helemaal niet drinken. Zelfs 1 of 2 glazen te drinken, kun je zelfs al hartritmestoornissen uitlokken. En dan heb je natuurlijk de gevolgen op lange termijn. Wel, je moet zien dat alcohol wordt afgebroken tot een kankerverwekkende stof. En dat er dus heel wat kankers van het maag-darmstelsel, maar zelfs ook borstkanker en huidkanker in verband hebben met alcohol. Wanneer ik over die dingen spreek, moet je vooral denken aan een cumulatief effect. Hè. Dus dat door hetgene wat je opbouwt in de loop van de jaren van te drinken, dat dus de risico's daarmee groter worden. Bijvoorbeeld het risico op beroerte wordt ook groter, risico op leveraandoeningen, risico op dementie. Dat zijn allemaal zaken die gaan toenemen, na vanaf men meer en meer drinkt.